Misschien van water, maar ik heb er nu niet zo'n zin in, hoor. Gekke beesten. Dag, Pieter. Je hebt groot gelijk, ik moet ook nodig schrijven. Ik heb een hele stapel post, het zijn allemaal kinderen. Thee. Oh, kijk, alweer een briefje van zieke Noël. Arm kind. Eens kijken, kan ik daar niet wat aan doen? Lieve Noël, ik begin maar meteen over 4 kleine konijntjes. Er waren eens 4 konijntjes. Flopsy, Mopsy, Wipstaart en Pieter. Ze woonden met hun moeder in een hol tussen de wortels van een hoge, dikke den. Ik kan. Ik ben ook een maand, Mopsy. Mijn mama zei dat ik met de maand mocht. Nee, je liegt het. Ik mag niet met de maand. Nou, rustig, hè? Rustig. Geen geruzie. Luister nou eens goed. Ga spelen in de wei. Of op het pad. Maar blijf uit de tuin van die lelijke buurman. Denk aan je papa, die keer met de kerst. Hij ging in de pan bij de lelijke buurman. Hij ging in de pan bij de lelijke buurman. Nou, doe wat ik zeg en haal geen kattenkwaad uit. Ik moet nou weg. Nee, merci. Moeder konijn pakte haar mandje en haar paraplu en ging boodschappen doen in het bos. Nou, laat eens kijken. Ik moet een eekhoornbrood hebben. En 1, 2, 3, 4, 5 krentenbollen. Psst, baby. Hey, Pieter. We zien elkaar morgen wel, hè? Onder de dikke den. Flopsy, Mopsy en Wipstaart waren brave konijntjes en gingen aalbessen plukken aan het eind van het pad. Maar Piet konijn was heel ondeugend. Hij ging toch naar de tuin van de lelijke buurman. En kroop onder het tuinhekje door. Mama merkt toch lekker niet wat ik doe. En die buurman houdt me ook niet bij. Ik ren veel harder. Smaakt het, ja, hè? De duisjes, ben ik dol op. Dat moet ik vertellen aan Benjamin. Oh jee. Beetje buikpijn, zeker?
Maar toch, als er eentje overblijft, valt het op. Dan merk je het nog. Ah! Au! Zeg eens, pap, of lukt het nou niet meer? Oh jee, wat ben ik misselijk. Om het hart te doen met de buurman, hè? Ah! Die groenten waren vast niet vers meer. Ik ga het peterselie zoeken tegen de buikpijn. De lelijke buurman! Over, blijf staan, pestbeest! Ah, emmers! De lelijke buurman, hij pakt me! Ah, nou zijn de rapen gaar. Ah. Ik krijg je wel, kreng. Daar gaat hij weer. Oh jee, mijn schoen. Hey, kom terug. Oh jee, mijn andere schoen. Verdorie. Waar ben ik nou? Terug naar huis. Is het die kant? Nee. Is het die kant? Nee. Ik weet niet meer. Is het die kant? Nee, ik moet er daarheen. Nee, die kant. Is het toch die kant? Kom op, Pieter. Heel hard trekken, Pieter. Schiet maar door. Komt de lelijke buurman. Vlug, vlug. Er is die. Schiet op. Schiet. We gaan door. Knoop zit ik vast in het net. Nou ga ik bij lelijke buurman in de pan. Schiet hem op. Doe nou, het lukt wel. Oh, jee. Waar is hij nou heen? Ja, het best. Pieter, ja, je doet wel vlug, vlug, vlug. Doe nou. Ja, doe dan. Doe nou. De lelijke buurman. Nou, doe Pieter. Ik heb hem. Ja. Hier zit. En ik krijg hem. Hij gaat aan het spit. Ik krijg je wel. Waar zit je nou, slaatief? Ik weet waar je bent. Stop, kreng! Stop, kreng! Kom ik door die deur zonder uit het tuin? Auto, help me! Konijn te zijn, zeg mama altijd.
Het hek! Het hek! Ah, ik zal je leren aan mijn slaten zitten. Hier, dief! Het hek, zie je wel, het hek! Ook weg. Mama zal wel heel erg boos zijn. Maar ik ga niet terug. Nee, ik heb iemand dus ook nog van gisteren. Ik moet gaan eten. Pieter, weer te laat. Waar was jij heen? Je was toch niet weer in de tuin van de buurman of zo? En waar is je jas? Je gaat me toch niet vertellen dat je weer je jas en je schoenen kwijt bent. Dan is het de tweede keer dat je al je kleren kwijt bent binnen 14 dagen. Weet je dat wel? Voor straf zonder eten naar bed. Je ziet wel een beetje pips om de neus. Ik geef je vanavond buikpijndrank. Ik heb wel wat kamillethee klaarstaan. En denk een beetje om je schone schorten, jullie. Nou, jij hebt je lesje geleerd. De moestuin van die lelijke man. Nou, zo. Welterusten. Trusten, man. Een hele mooie toonbank. Waar is Pieter? Heeft geen zin. Nou ja, voor mijn part helpt hij ook niet mee. Pipstaartje, leg jij die dingen op een rijtje, wil je? Ik hoop wel dat neef Benjamin straks niet komt. Nee, mama. Mooi zo. Ontbijt. Middag eten. Tussendoortje. Avond eten. En ontbijt. Nou, waar blijf je stomme Pieter? We zijn jullie toch te bedden? Of was het toch de wikkerden? Of was het toch de... Dus ik zeg, u denkt toch niet dat ik dat neem, hè? Dat ik dat pik van u. Volgens mij zit u er volkomen naast, mevrouw. Wat denkt dat mens wel met zulk haar? Hoor je eigenlijk wat ik zeg? Heb ik dat mens wat gedaan? Wie gaat er naar de armen? En wie maakt de pastorie schoon? En dan nog eens wat, hè? Wie doet er elk jaar voor dominee de oliebollen? Wat een bof! Lelijke buurvrouw en buurman gaan uit! Ik ren gewoon naar Pieter! Maar ik kan beter uit de buurt van tante blijven. Stom eigenlijk, ik doe altijd iets verkeerd daar. Of ik breek dingen. Hele Pieter, zal ik je eens... Wat is er met je jas? Die heeft een vogelverschrikker aan. En lach eens als je durft. Buurman had mijn haast te pakken. Ik deed eigenlijk helemaal niks. Ik nam hier en daar een klein hapje en zo. Hij heeft overal over. Nee, nee. Ik kom je wat vertellen. Ik, buurman is heel de dag weg. En buurvrouw is ook weer. Ze blijven lang weg. Ik weet het zeker, want volgens mij was het er zonnig zo goed. Ik hoop dat hij nat wordt. Terughalen. Hé, ik wil die mooie muts wel. Het hek is daar of zo. Dat is slecht voor je kleren. Ik neem nooit het hek. Als ik peentjes ga pikken, pak ik altijd de perenboom. Kom mee. Ja zeg, ik ben geen eekhoorn, maar een konijn. Nou, kom mee Pieter. Nou, niet bang zijn. Niet bang zijn. Doe. Huh? Yeah! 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 Yeah!
ogen. Mijn schoenen soppen ook. Nou, moet je kijken. Vang. Oh, alweer zo'n reten naar bed straks. Maar dan doen we echt niks te merken. We geven haar een cadeautje. Ui of zo. Ha, die muts hoeft niet. Schiet op, we gebruiken die zakdoek van jou voor de uien. Dan is je moeder blij. Ik vind het nu wel genoeg, Benjamin. Ik laat ze anders toch maar vallen. Kan je nu weer te eten? Ik proef ook eens een paar. Ze zijn lekker. Ik heb geen zin, ik wil naar huis. Je bent ook zo'n bange haas. Oh ja? Jij, papa en ik komen hier zondags altijd. Altijd? We halen dan sla en zo voor het avondeten. Maar we krijgen dat nooit allemaal de bomen. Al die uien. Zeg, we nemen het hek maar. Nou, staan ze te lachen om me. Laat die muizen nou. Jij hebt makkelijk praten. Help jij ook eens mee? Jij doet helemaal niks. Oh, oh nee. Help, kijk uit, Benjamin. Sorry hoor. Toch eens uit je dobbe, man. Wat doe je toch raar? Ja, ik wil ook naar huis. Schiet dan erop. Wat moeten we nu doen? Vlug, naar de overkant. Hier, in deze mand bedoel ik. Had ze ons in de gaten? Kun je nog wat zien? Nou, ze slaapt door. Dus ze doet een tuk. Ah, ze hoort wat. Daar komt ze. En wat doen we nu? Ons vast niet. Met al die uien. Een katlus ook niet. Uien. Waar kan die snotjongen wezen? Oom Wollepluis. Waar zijn Ben en Pieter? Ik heb geen idee. Ik weet wel, denk ik, wat die bengels doen. Ik ga maar eens een blokje om en kijk eens hier en daar. Blijf jij bij de meisjes, kind. Ik kan wel raaien waar die bengels zijn. Zo ja. Je denkt toch niet dat ze... Weer naar de... Maak je niet ongerust, lieve kind. Ik weet al waar ze zijn en ik breng ze mee terug. En nou ik je toch heb, dit zal mij vast niet zo'n pijn doen als jou.
En nou naar huis. En als ik het nog één keer merk. Huh? Ja. Vooruit, schooiers. Oh, wat een lawaai, wat een gedoe. En voortaan passen jullie beter op. Ja. Kalm, kalm. Het geeft niet. Oom Wallepluis, die vindt ze wel. Pieter! Hier is hij, lieve kind. Hij heeft al een pak slaag gehad. Pieter! Hoi. Pieter! Mooi. Je hebt je schoenen en je jas weer, zie ik. Mama! Ik zal maar niet vragen hoe. Dank je wel, lieve zwager. Het was wel leuk. Het zijn qua jongens. En ook jong geweest. Dag. Doe voortaan niet meer zo dom. Gelukkig liep het nu goed af. En verder heeft lelijke buurman ook nooit begrepen waar die voetafdrukjes in de tuin vandaan kwamen. En hoe een kat zich in hemelsnaam op kan sluiten in een schuurtje als de sleutel buiten uit het slot steekt. Het regent, je ziet het woud door een waas. Eenden op de plas, kikkers in het gras. En hoe een koe aas. Lijster en eend, die zingen erna. Waar het wild leeft, mag de jager jagen. Hij is de angst, een kleine rode vlag. Vos Hermelijn, wie weet waar ze zijn. Bever en konijn, weet je waar ze zijn.